Welkom beste kijkers bij een nieuwe aflevering van Minecraft Survival. Er is nog niet zoveel gebeurd. Sorry dat ik een aflevering heb moeten overslaan. Maar er was een probleem en ik kon het niet uploaden. Het spijt me. Dus hier heb ik dus mijn huisje gebouwd. Ik ben in een boom gaan wonen omdat ja, ik vond echt geen plaats om te wonen of te leven. Dus ik pakte maar dit en het is alweer de vorm. En ik denk, ja, ik zet gewoon alles een beetje zo dat ik een overzicht heb en hier tussen komt gras. Oh, even slapen. Ja, zoveel is er nog niet gebeurd zoals je hebt gezien niet. Ik ben daar volop bezig met het huis. En in deze aflevering probeer ik hem dan ook af te werken. Ah, dat zal wel lukken. Oh, ho, ho, ho. Dat was snipt. Oh, god. Nu was ik even shoggen. Oh my, joh. Niks aan de hand, ik leef nog. Zo. Maar ik woon hier even zelf een trapje van. Ik ben echt zo noob. Oké, hier heb ik een trapje aan mij. En dan ga ik sparrenhout gaan hakken. Ik ben niet ver van zijn snow biome, dus daar kan ik sowieso heen. Ja, het is een eindje stappen denk ik en dan hak ik er gewoon op los, jongen. Daar is het. Oké, ik moet zeggen, ik heb hier echt wel een mooi uitzicht van alles. De wolf zelf geniet ervan. Dus ik dacht ja, ik wil een wolf. Ja, dat wordt misschien mijn volgende opdracht. Skeletons vermoorden en een wolf tem. En dan noem ik die persoon. Wat zei ik nu? Die wolf. Oh joh, dat was keer origineel. Wolf, noem dan wolf. Poek, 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 poek. Oké, we zijn er. Kunnen we een huis zien? Nee. Maar gewoon mijn bos. Mijn bos, want ik ben een elf. En ik heers over mijn elfenbos. Ta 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 ta. Zo dus, ik ben een elf. Een elf die graag bomen kapt. Al ben ik één met de natuur. Ik ben elf Witmer. En ik ben goddelijk beziend. Ah, ho, hier is. Ha. Zo, ik heb hier wat hout bij. Zeker genoeg. Ik ben blij dat ik nu weet waar ik mijn huisje zal bouwen. En sowieso wordt mijn bos uitgebreid. Naarmate er ook mensen komen. Oh, wat doe ik nu? Oh. Ik ben toch zo één met de natuur. Ik wil het zelf kapot kwetsen, omdat ik zo één ben met de natuur. Ja, dat was echt zo slecht om op. Ah, ik zie mijn huis al. Je bent bijna thuis.
Ik denk niet dat ik een huis zou bouwen van 2 verdiepingen. Want moest ik nog. Ik heb geen idee wat ik eigenlijk ga bouwen. Ik ben eigenlijk met een basishuis al goed genoeg voor het begin. Ik kan later ook nog uitbreiden, moest het zijn. Ja. En vind ik wel dat er iets niet klopt. Mijn huisje staat precies. Beetje raar. En ja. Wacht. Tuurlijk is het wel nog één lastig dingetje. Stel je bent in een bos en je moet je huis zoeken. Waar is jouw ladder? Gelukkig heb ik hem nu wel gevonden. Maar stel, ik ben echt te zeer diep in het bos en ik weet de weg niet meer terug. Dan ben ik knijt. Ik wist niet echt altijd van maken en zo van die dingen. Maar na een tijdje was ik dat al wel gewoon. Oké, perfect. Wanneer wat er gaat gebeuren, ga ik doorvallen? Ja, ik val er door. Zo wat, niet erg. Denk dat ik meer dan nodig heb. Ja, ik ben toch wat bovenop liggen, waarom niet? Misschien zal ik nipt genoeg hebben. Ja, ik ben nog steeds een L. Ach, wat doe ik nu eigenlijk toch? Ik heb gelijk al heel de X, maar ik doe het toch met mijn hand. Voor jou. Dan een dikke badass. Dus, nog eentje hebben en dan. Ah! Toevallig. Voilà! Mijn. Middelmatigheid is af. Akoestische afwerking. Voilà. En zo is mijn huisje af. Ik hoop dat jullie hebben genoten. Doe alvast een blauw duimpje omhoog. En dan zie ik jullie de volgende keer terug.